Je rieden er misschien wel 30 del en sjogge hield iets meer contouren. De onlis van het Tolhuispark in Dokkum is in volle gang. Maar dus is er toch het waar vertraging op roen. Nou, de zaken staan dus af voor. Het is, we zijn nu op het moment even druk bezig met de aanleiding van de riolering en hier bij Remfra. Daar zijn we op het tijd druk mee. Daarnaast leidt het hockeyveld klaar, zeg maar. Het gasveld leidt erin de hekwerken maar eromheen. Het kartbalveld, daar zitten we waarschijnlijk na een week dat er kunstgras op uit de rollen wordt. De tennisvereniging die komt, nou, daar hebben we de zon hebben we op hoogtelijn voor de bouw van een tennisbaan. De tarierings op de onlis wie een fikse operatie. Er waard volle meer in de eerste groenlagen voen dan jeder tocht waar. De infrastructuur van het oude AZC-terrein wie ek volle meer als tocht. Maar ek onder de infra leidt nog volle meer. In de ondergrond, dit is een archeologisch waardevol gebied voor Dokkum. En dat zit hier in de ondergrond. Daarom hebben we er ook voor gekozen om zeg maar, het alle velden omhoog te brengen. En de archeologische waardevolle grond geworden te laten. De man daarna lieken er net zo'n soorten barren op het terrein, maar neer is minder wier. Het voorbelesten van de velden wie een wichtige stap in de ontwikkeling van het park. Ja, dat is het mooie dat wij verschillende partijen aan tafel hebben die overal een eigen expertise in hebben. Bijvoorbeeld de grondslag waar je het over hebt. Ja, we hebben voorbelastingen toegepast, maar dat bedenken we ook niet zomaar ter plekke. Hè. Dat is wel de kennis en de informatie van ondergrond die we dan meenemen in het ontwerp. Intussen liggen de meeste velden te plak. Uit zijn het gewone gasveld. Pijn in het hoofd hebben we er wel van gehad. En ook respect voor de jongens die de hele dag buiten staan. Dat is echt petje af. Maar een maand of 2 moet je wel rekening mee houden dat we vertraging hebben opgelopen. Het resulteert ook in het voetbalveld wat we hier achter ons zien. Dat we daar nu echt heel doelbewust niet aan de gang gaan. Om in ieder geval te zorgen dat we niet meer vernielen. Dus rust nemen en hem zometeen inhalen. En, Meer keer op stuit net. Zo is maar correct.